Dit programma wordt mij mogelijk maken door de Botanische Tuin, de Breithof en de Museumvereniging. Bij een museum zul je net voor ten dadelijk stinken om 2000 kroeden en planten en bloemen. Gewoon van de mooi en oor mijn medicinale werking. Nou, dat is wel wat het hier om draait op de Kroethof in Boetenpost. En van de stille skatten zul ik letterlijk graven matten. Hey, hallo. Hey, goeie. Miranda Werkman. Jan-Willem Zwart. Hoi. Welkom hier op de Kroethof. Ik ben met de bijen bezig, dus kom maar eventjes achter de bij. Dat is iets veiliger. Ja, straks is het beter zien. Dit is een dar. Dat is deze. Die kan ik net stekken, die ben wat dikker. En de bijen zijn heel belangrijk, zeker voor de Kroethof. Ja, bijen zijn natuurlijk de indicator voor biodiversiteit. Zonder bijen geen leven. Krijg die biodiversiteit, daar gaat het hier om, hè? Ja, wij zijn als Botanisch Museum ben wij natuurlijk volop met biodiversiteit bezig. En daar willen wij graag over vertellen. Wat voor verhaal was je dan graag vertellen? Nou, ik wil die graag meenemen naar de geneeskrachtige kroedentuin. Dat is echt de grootste collectie met geneeskrachtige kroeden, misschien wel van Europa. En daar komt die biodiversiteit heel goed naar voren. Oké. Dan hebben we het echt om medicijn, Nick. Dan hebben we het echt om medicine. Nou, dat is juist hier onze geneeskrachtige kroedentuin. En dat is ingedeeld in groepen. Dit zijn de hartplanten, daar zijn de maagplanten, we hebben planten voor nieren. Al hier planten die we ergens verbroeken kunnen. Okay. En wat wel aardig is deze bijvoorbeeld. Die is direct bij de hartplanten. Ja? Dit is de groene Prozac, de groene Prozac. Hij wordt vaak in winterdepressies gebruikt. Echt weer? Ja, de Sint-Janskruid. En misschien kent het verhaal uit de Bijbel wel. Sint-Jan is ooit op verzoek van de dochter van Herodes is die onthoofd. En op een gouden blad oorbeen aan die dochter. Ja? En dat bloed, dat is nog steeds te zien. En dat zie ik die zien zitten. Justeren. Het bloed van Sint-Jan. Maar Jan-Willem, is het dan eigenlijk zo, we hebben de Forgotten Groentes, hebben we dan ook de Forgotten Kroen? Ja, kroeden die biffen wat viert, maar dat komt steeds meer in opmars. Ik merk dat jongeren steeds geïnteresseerder binnen, maar ook de wetenschap die is ook nog steeds geïnteresseerd. Wij hebben nauwe contacten met de Universiteit van Grace, farmacie, en die komen hier ook gewoon met groepen studenten zien van hey, hoe groeien die planten nou eigenlijk? Want in de wetenschap maakt ze alles synthetisch nij, maar de basis is wel de planten. Moet ik dan een peer plukken en mooi nemen, Jan-Willem? Nou, dat mij een bloemkes plukken. Maar dan zoek ik ze van, neem wat mij en doe in een plastic poetsje. Wat olijfolie erop en onder wasseline hing je. En dan 2-3 weken hing je litten en dan krijg je hele mooie rere massage hoor. En het is een spierpine, het is een reuma, jicht, het werkt het overal voor. Het is een heel mooi middel. Ik wil heel benijd naar ben, Jan-Willem. Dat ben zelfs de stille skatten hier in de Kroethof. Ja, die hebben we in ons skathoer. Is dit je skatkamer? Dit is een skatkamer. Ik zal die zien litten. Zo. Oeh, achter het gediend, ja. Dit zijn ons stille skatten. En dit is het siert van de toekomst. En als wij geen siert hebben, hebben wij ook geen botanisch museum. Kun je wat zien litten? Wat is heel bijzonder? Nou, even zien. Ik heb hier bijvoorbeeld farao-tarwe. Farao-tarwe, heb je nooit meer. Het is een hele mooie volle aar. Ja. En een van onze vrijwilligers is heel erg betrokken bij die oude cultuurgewassen. En dit is zo'n oud cultuurgewas. Hoe oud is dit dan? Ja, dit is echt... hoe oud is het? Het werd vroeger wel verbouwd en dan had je het oer 100 jaar lien. Maar het wordt steeds minder verbouwd. Dus het gaat er ook weer om genoeg sier te hebben voor de toekomst. Echt een stille skat. Echt een stille skat. Jan-Willem, ik denk dat het hier vooral gaat om zoen leven, zoen eten. Toch? Ja, zeker. Producten van het seizoen, producten die biologisch binnen en vooral ook gezond met antioxidanten erin. Ja, die staan ik centraal hier op de Kroethof.
En ik geef nou een smoothie van mij. Nou, Miranda, misschien was me even helpen. Tuurlijk, Om de even vlucht het- op smoothies. Even het fruit hierin te doen. Ja? Alles? Ja. Zo. Heerlijk. Oh, hij is lekker. Hij is echt lekker. Oh. Prima. Nou, we zijn hier in het labyrint. Een beetje de mystieke kant van de Kroethof. En ik wil die graag meenemen naar de Duvelsdrek. Want we hebben hier in de Woorden echt een hele protte duivelsbanners hoorn. Duvelsbanners, duvelsdrek. Maak eens me wonderskierig. Nou, we gaan erheen. Nou, we zijn hier bij die orenstille Scot. En dat is de Duvelsdrek, oftewel de reuzenvenkel. Hij zit hier. Dat is deze plant, dit is de duvelsdrek. Ja. Nou, en uw Scot die zit in de groen. Zullen we ze een stukje opgraven? Ja. Scotgraven. Nou, zo zei ze, beziek je het maar. Ben maar graven, Ja, jongen. daar ergens. Even zien. Deze. Ja. Dit is een stukje van de wortel van de duvelsdrek. Ja. Wat is nou het verhaal daarachter dan? Nou, het is in ieder geval maar eens roeken hoe dat stjonkt. Zal ik ondertussen roekt heel Oh. apart. Oeh, ik vind het lekker. Ik roek zwavel. Het roekt naar zwavel, het roekt naar siepel, het roekt naar knoflook. En het wordt wel als smaakversterker broekt in Indische curry's. Ja? Maar het werd hier vroeger vooral broekt als duvelsdrek. Ja? En dat werd op de drempelsmat van de huizen. En dat weer, het zijn de duvel. Het zijn de duvel, die houdt net van deze lucht. Dus die stoer Die kon nooit binnenkomen die stoer dan. nooit door deze drempels heen stappen. Kan er überhaupt nog wel mensen binnen? Of, Nou, dat kan me haast net voorstellen, want het roept heel apart. En zeker als het een paar dagen stiert, samen met wat vocht, begint echt te sjonken. Ja. En waar het hier nou typisch een soort broekt? Dat is typisch iets van de woorden en typisch iets voor die Lietse woordhuisjes werd dat broekt worden. Jee. Ja, het is verborgen en stille Scot. Echt een stille Scot. Nou is het een museum, maar dat is toch net het beeld wat ik heb, wat ik hier zou omstruun. Als ik het zo mooi. Nee, maar toch doen wij correct als een museum om conservering. Met deze roos, die hebben hier in Omkrieten, bleek een hele zeldzame roos te wezen. Ranke rozen. En die komen Oké. hier uit het Boetenveld bij Staatsbosbeheer wij. En in combinatie met Staatsbosbeheer hebben we die hier opnieuw opkweekt. Bij honderden. Hij is wel wat uitbloeit nou, hè? Ja, maar er zitten prachtige mooie rozenbottels om. Heel mooi. En die kleur die straks ook. Dus die vermeerderen Jim hier en dan wordt hij weer uitzet, werd hij eigenlijk jet. Ja. Zie je maar Jim? Nou, wij gaan het zien. We zijn al een handje op paard nou. Ja, dit is daar maar verwezen. Daar geven we het veld in. Even zien, want hoe heet het gebied nou? Wat heb je nou binnen? Dit is de Reehelstermieren. De Reehelstermier. Leidt net 4 van de Kroethof af. We zullen ze even zien. Oké. Die kant op. Hier zit er, Jim. Ik zal zien dat ik hem vangen kan. Daar hebben we. Nou, dit is de rankroos. Ja, ik de weet bloed viltroos. zelfs. Ja. Je kunt het zien dat on die hiertjes hier op de rozenbottels is hetzelfde als op de Kroethof stiert. En wat is nou het belang dat Jim dit, TR Mooi Staatsbosbeheer, uitzetten? Ja, het is gewoon extra biodiversiteit. Vogels Oké. die nestelen erin, insecten die eten ervan. Dit is biodiversiteit. De stille Scot. Dus Tilleskot. En wij hem voen. Wij hebben hier voen. Orenwieken ben ik op een afsluiting het Kazemattenmuseum. Daar vind ik een hele persoonlijke stille Scot. Dit programma waard mij mogelijk maken door de Botanische Tuin te Breithof en de Museumvereniging.